Goeiedag iedereen en hartelijk bedankt voor het deelnemen aan het Dataspark Selectie en Zoeken webinar voor Klik. Ik ben Cedric Durand en ik zal jullie vandaag meenemen tijdens deze webinar. Om te beginnen wil ik jullie graag iets vertellen over de onderwerpen. Als eerste de Smart Search. Smart Search maakt het mogelijk om met zoektermen het gehele dashboard te kunnen doorzoeken. Ten tweede selecties en filters. Selecties worden gebruikt om de gegevens in het dashboard te filteren op basis van de gemaakte selectie. Daarbij kan je bijvoorbeeld gebruik maken van een selectielasso, maar je kan bijvoorbeeld ook wildcards gebruiken om je selecties en filters wat uitgebreider te maken. Als laatste ga ik wat vertellen over de bookmarks. En bookmarks kunnen eigenlijk gebruikt worden om al die gemaakte selecties en filters om die op te slaan, zodat je bij de volgende keer niet weer opnieuw al die filters en selecties opnieuw hoeft te maken, maar dat je ze eigenlijk met die bookmarks gewoon gelijk kunt ophalen. Dan gaan we nu door naar het Klik dashboard, om te beginnen met de webinar. Dan zijn we nu aangekomen bij Klik en dit is de homepagina met al je dashboards. In mijn geval is het er maar eentje, het Sales Dashboard Starter. Deze gaan we openen, omdat eigenlijk alle tips en tricks die ik jullie wil laten zien vandaag, die bevinden zich in het dashboard zelf. Dus laten we ook gelijk een sheet openen. En dan kunnen we gelijk beginnen met de eerste, met de Smart Search. De Smart Search maakt het mogelijk om met zoektermen of een zoekterm het gehele dashboard te doorzoeken. En er zijn twee manieren om Smart Search te openen. De eerste manier is eigenlijk redelijk simpel. En dat is het knopje hier linksbovenin. Daar zie je ook hem staan, Smart Search. De tweede optie is met de toetscombinatie Ctrl+F. En zoals je ziet is er nu een balk verschenen. En in deze balk kan je eigenlijk alle soorten zoektermen opschrijven. Om dus het hele dashboard te zoeken. Dus laten we bijvoorbeeld Durand Sports Dart intypen. En dan klikken we op Enter. En dan zie je dat hij gaat zoeken. En dan heeft hij nu eigenlijk 3 verschillende dingen gevonden. Met allemaal hun eigen kleurcodering. Zo zie je dat Durand geel is gekleurd. Sports is blauw gekleurd. En Dart is paars gekleurd. En zo kan je dus ook zien dat elk woord die we hebben ingetypt, dat gezien wordt als een apart woord. Stel we willen 1 woord opzoeken die wel bestaat uit meerdere woorden, dan kan dat door middel van aanhalingstekens. Dus als we nu de woorden tussen aanhalingstekens zetten, dan wordt het gezien als 1 enkel zoekterm. In dit geval kan je zien dat de huidige zoektermen Durand Sports Dart tussen aanhalingstekens geen enkel resultaat geeft. Dus laten we dan Dart weghalen. Dan zie je nu als relatie Durand Sports dat die ook gekleurd is in het geel, in zijn geheel. Dus dan zie je dus ook dat door die aanhalingstekens dat de 2 losse woorden worden gezien als 1 enkel zoekterm. En als we nu bijvoorbeeld de aanhalingstekens weer weghalen, dan zul je ook zien dat hij Durand en Sports weer ziet als 2 aparte woorden met dus ook 2 verschillende kleuren. Als we dan bijvoorbeeld nu ook weer de darts erbij zetten, dan zie je ook weer dat het naar de 3 verschillende kleuren gaat. En dan kunnen we er hier nu 1 selecteren. En dan zie je dat het dashboard hierop wordt aangepast. Zoals je nu kunt zien zijn er 2 groene vakken bijgekomen. En deze zijn van de selectie die we hebben gemaakt vanuit de Smart Search. Als we nu erop klikken, dan zien we eigenlijk dat Durand Sports groen is. Met vervolgens een aantal opties in het lichtgrijs. En als we iets naar beneden scrollen zien we dat er een aantal ook donkergrijs zijn. En dit is de kleurcodering van de selecties. En de kleurcodering houdt in dat alles wat groen is je huidige selectie. Alles wat lichtgrijs is een mogelijk selectiealternatief die je dus of kan toevoegen of ook kunt kiezen. Het donkergrijze zijn de selecties die niet mogelijk zijn met de huidige andere selecties. We hebben nu dus bijvoorbeeld als assortiment darts erbij staan. En alle donkergrijze relaties die er nu hierbij staan, die hebben dus geen
assortiment darts onder hun naam staan. Dus als we deze willen selecteren, dan gebeurt er niks. Want deze relaties die zijn niet verbonden met de darts assortiment. Dus die hebben ook waarschijnlijk geen transacties ermee staan of geen orders erin staan. Dus zo kan je eigenlijk al redelijk snel zien van hey, met de huidige selectie, waar kan ik op zoeken? En zo kan je bijvoorbeeld ook hetzelfde doen bij de assortimenten. Durant Sports, die heeft de mogelijkheid om ook te selecteren op baseball, fitness en running. Maar de andere twee assortimenten, onbekend en tafeltennis, die zijn donkergrijs. Dus deze twee assortimenten die zijn niet gekoppeld aan Durant Sports. Dus Durant Sports heeft hier ook niks mee gedaan. En dat kan je ook zien, want als ik nu bijvoorbeeld baseball en softball erbij klik, dan zie je ook dat er een aantal dingen zijn veranderd en dat die erbij zijn gekomen. En als ik bijvoorbeeld nu het weer weghaal, dan zie je dat gegevens worden weggehaald. Dus zo kan je zien dat hey, baseball en softball heeft dergelijk impact op het geheel. Maar als ik bijvoorbeeld klik op tafeltennis weer, op het donkergrijze, dan zie je dat er niks gebeurt. Hij wordt niet groen en ook de gegevens worden niet aangepast. Dus zo kan je gemakkelijk zien met welke data je momenteel kan werken. En je kan dus ook zien welke data gekoppeld is en welke niet. Daarbij wil ik ook nog even wat laten zien voor andere soorten mogelijkheden voor selecteren. Je hebt hier namelijk bovenin een aantal knopjes staan. Op de puntjes kan je klikken om een aantal opties te krijgen. Bijvoorbeeld alles selecteren, alternatief selecteren of uitgesloten waarden selecteren. Alles selecteren spreekt voor zich. En dan klik je gewoon alle mogelijke selecties in één keer aan. Dus dan wordt eigenlijk alles groen wat groen kan. Als je dan op dit knopje drukt, selectie wissen, dan kan je de huidige selectie weghalen. En dan kan je eigenlijk weer een beetje vanaf nul beginnen. Dus nu kunnen we bijvoorbeeld zeggen van hey, ik wil Durant Sports, maar ik wil ook een aantal andere. Dus wat je dan doet, je kan dan gemakkelijk eentje aanklikken, muisknop ingedrukt houden, linkermuisknop ingedrukt houden en dan slepen. En dan kan je zodoende dus meerdere selecties tegelijk maken. Je kan bijvoorbeeld ook zeggen van hey, ik heb nu deze selecties gebruikt om te kijken wat er gebeurt. Maar eigenlijk wil ik het zien van de andere. Als je dan nu alternatief selecteren doet, dan wisselt hij de selectie om naar de selecties die je net niet hebt aangegeven. En dan je huidige selectie van net, die klikt die allemaal weg. Dus zo kan je zien dat ik er net de bovenste hier had ik allemaal aangeklikt. En nu pakt hij de onderste, die pakt hij daarbij. En de bovenste, die haalt hij dan weg. Dus dan kan je het ook zo zeggen van hey, nu wil ik even de andere kant van het verhaal zien. En dat kan met alternatief selecteren. Dan heb je ook nog uitgesloten waarden selecteren. En deze is eigenlijk vergelijkbaar als alternatief selecteren. Behalve dat je bij alternatief selecteren alleen de selectie maakt die je momenteel nog niet hebt geselecteerd. Met alleen de lichtgrijze mogelijkheden. Terwijl bij uitgesloten waarden selecteren, dan kies je eigenlijk alles wat nog open staat. Dus alles wat nog niet geselecteerd is. Ook dus de donkergrijze. Dus dat is het grootste verschil tussen die twee. En als we dan op klikken, dan zul je zien dat deze waardes, die worden nu uitgezet. De andere lichtgrijze waarden, die bovenste, die worden dan aangezet. En daarbij worden ook de donkergrijze, die worden aangevinkt. Echter zijn deze dus momenteel niet groen, omdat deze donkergrijze waarden dus geen relatie hebben met darts. Dus op deze manier kan je dus de uitgesloten waarden selectie gebruiken om eigenlijk alles te selecteren wat je zo net niet had geselecteerd. Dit was het stukje over de selectiemogelijkheden. Uiteraard is het ook mogelijk om te selecteren vanuit grafieken of vanuit het dashboard. Dus laat ik even alle selecties weghalen. En dan gaan we nu door naar het volgende. Want zoals je weet kan je bij klik klikken om een selectie te maken. Maar stel je wilt nu grotere of uitgebreidere selecties maken, dan is klikken misschien niet de ideale oplossing. Maar gelukkig zijn er alternatieven voor. En eentje daarvan is het slepen.
En de andere is de selectielasso. Maar laten we beginnen met het slepen. Dus dan gaan we eerst even de selectie weghalen. Het slepen maakt het mogelijk om door te slepen over de as van bijvoorbeeld een staafdiagram, dat je op deze manier ook een selectie kunt maken. Bijvoorbeeld als ik hier nu op januari 2022 met de linker muisknop ingedrukt gehouden klik en ik sleep vervolgens naar rechts toe, dan zie je dat er een selectie wordt gemaakt waarbij de gegevens dus worden gearceerd in het groen. En als ik nu de knop loslaat en vervolgens op selectie bevestigen klik, dan zie je dus dat hij hierop dus een selectie maakt op basis van hetgene wat we net hebben geselecteerd. De vorige selectie was dus op basis van de onderste as van de maanden. Maar uiteraard is het ook mogelijk om in dit geval aan de linkeras de omzet, om ook een soortgelijke selectie te maken. En dat doe je weer door met de linker muisknop ingehouden te slepen, in dit geval naar boven. Echter het leuke aan deze variant is omdat het om een getal gaat, om nummers, kan je ook nog wat nauwkeuriger het hier aanpassen door het zelf in te typen. Dus je kan bijvoorbeeld zeggen van hey, 25.000 voor de bovenste, de onderste hier doen we 1000. En dan zie je dat de selectie hierop wordt aangepast. En als je dat dan weer bevestigt, dan krijg je dus daar ook weer een uitvergroting van. Uiteraard is het slepen ook mogelijk bij andere soorten grafieken, zolang het maar een as bevat voor de gegevens. Bijvoorbeeld de volgende grafiek. Hierbij zie je dat er een margeas is en een omzetas. En ook hier geldt hetzelfde. Door middel van te slepen in de desbetreffende as kan je dus zo je selectie maken. En ook hier aan de linkerkant kunnen we slepen. Vervolgens kan je natuurlijk ook hier in het invulveld het aantal aanpassen. En zo zie je, stel we zetten deze op 0. Zo zie je dus dat we de grafiek dus op aanpassen op onze selectie. Nu we het slepen hebben bekeken, wil ik het gaan hebben over de selectielasso. En de selectielasso houdt eigenlijk in dat je met een soort van tekenen een selectie kunt maken. En dat doe je door shift ingedrukt te houden en dan vervolgens linkermuisknop ingedrukt te houden. En dan zie je dat er een lijntje ontstaat. En met het lijntje kan je dus een selectie maken door het te omcirkelen. En het is uiteindelijk de bedoeling dat het ook echt een cirkel wordt. Want zo zie je ook dat er nu een soort van stippellijntje erbij is gekomen. En dit wil eigenlijk zeggen dat de cirkel compleet is. Uiteraard kan je hem ook gewoon doortrekken tot het groene puntje. En als je dan vervolgens de knoppen loslaat, dan zie je dus dat er een selectie wordt gemaakt op basis van de dingen die we net hebben omcirkeld. En dan kan je dus op bevestigen klikken om het dus te bevestigen. En dan halen we nu alle selecties weg. En dan gaan we door met het selecteren op basis van wildcards. Als je hier bovenin klikt, zie je dus alle selecties wissel staan. En dan haalt het gelijk alles weg. Dan gaan we even naar de homepagina. En dan gaan we nu de wildcards bespreken. En wat de wildcards nou precies inhoudt, is eigenlijk met een wildcard kan je door middel van toetscombinaties zoeken op woorden of termen, om uiteindelijk dus daar een selectie mee te kunnen maken. Een voorbeeld van een wildcard zijn bijvoorbeeld de aanhalingstekens die we al eerder bij de SmartSearch hebben gebruikt. En deze kunnen we ook gebruiken in het dashboard zelf. Dus dan gaan we nu even naar een tabel toe. En dan zien we hier de kolom relatie. En dan zouden we dus hier bijvoorbeeld ook aanhalingstekens Durand sports aanhalingstekens kunnen typen. En dan zie je dus dat er één resultaat is. Stel, we halen de haakjes weg. Dan zie je dat er meerdere resultaten tevoorschijn komen. Dus het werkt precies hetzelfde als bij de Smart Search. De aanhalingstekens zorgen er gewoon voor dat meerdere woorden als één enkel zoekterm wordt gezien. Dus zo kan je dus op deze manier nogmaals met aanhalingstekens van meerdere resultaten naar in dit geval een enkel resultaat gaan. Om vervolgens daar je selectie op toe te passen.
Een andere wildcard is het sterretje. En met het sterretje kan je eigenlijk aan Klik vragen van hey, daar moet iets staan, maar ik weet niet precies wat. Dus stel ik doe bijvoorbeeld nu sterretje sport. Dan zie je dat Klik zelf 2 resultaten vindt. Waarbij sport het tweede woord is en het sterretje is een ander woord. Daarbij kan je bijvoorbeeld ook zeggen van hey, ik doe er ook een sterretje nog achter. Waarbij dus aan de voorkant heb je bijvoorbeeld B staan van B Sports BV. En aan de achterkant, het achtersterretje, die wordt dan gevuld door BV in dit geval. En dan bijvoorbeeld hetzelfde geldt ook voor hier Twin Sport Tilburg. Waarbij het eerste deel van het woord, dus bij het eerste sterretje Twin komt te staan. En het tweede sterretje komt Tilburg te staan. Dus dat je zodoende met het sterretje eigenlijk best wel breed kan zoeken. Zonder dat je het gehele zoekterm zelf hoeft in te typen. Of zelf hoeft te weten. Een andere manier om heel breed te kunnen zoeken is met de wildcard genaamd Fuzzy Search. En wat Fuzzy Search eigenlijk doet, is die maakt een lijst van resultaten. Waarbij de bovenste resultaat het meest overeenkomt met hetgene wat je aan het zoeken bent. Dus laten we dit bijvoorbeeld even weghalen. Dan doen we de Fuzzy Search, dat is het golfje. Dan zetten we nu bijvoorbeeld Jan. En dan kan je nu zien dat er een hele lijst gemaakt wordt met eigenlijk alle mogelijkheden. Waarbij D. Jansen BV bovenaan komt te staan. En bijvoorbeeld Terry Sport staat onderaan. En zo kan je dus eigenlijk met de Fuzzy Search een soort van ranglijstje creëren. Waarbij de meest relevante bovenaan komt te staan op basis van het zoekwoord dat je hebt ingevuld. Net hebben we geleerd hoe we zoektermen kunnen aanpassen met wildcards. Maar wat nou als we bijvoorbeeld transacties willen weten vanaf een bepaalde datum? Of stel we willen transacties weten in dit geval met een bepaald bedrag of tot een bepaald bedrag. Hoe moeten we dat dan doen? En daarvoor heb je de is gelijk, groter dan en kleiner dan wildcards. En deze kan je gebruiken bij bedragen of bijvoorbeeld de datum. Maar dan gaan we eerst even de selectie weghalen. En dan zullen we de datum als eerste proberen. De datum te filteren op basis van de wildcards. Klik je op het zoekicoontje bij een datumveld. In dit geval bij de transactietabel. En dan kunnen we hier zeggen, bijvoorbeeld groter dan 01 2000. Ik noem er iets 2024. En dan zie je dat er een lijst verschijnt vanaf 01/01/2024. In dit geval is de eerste 02/01/2024. En dat komt omdat we hier hebben gezegd groter dan. Stel we zetten hier een is-teken bij. Dus groter dan of gelijk aan. Dan staat 01/01/2024 er wel weer bij. Maar wat nou als we bijvoorbeeld alleen 1 januari 2024 tot en met 1 maart 2024 willen? Hoe gaan we dat dan doen? Het fijne hieraan is dat we dat gewoon gelijk hierachter erbij kunnen zetten. Dus dan kunnen we zeggen van kleiner dan en gelijk aan. Dus kleiner dan of gelijk aan 01/03/2024. En dan gaan we eens even scrollen. En dan zul je zien dat de lijst ophoudt bij 01/03/2024. En als we dan bijvoorbeeld het is-tekentje weghalen, dan ga je daar zien dat deze verdwijnt. Want nu zeg je groter dan of gelijk aan 01/01/2024 en kleiner dan 01/03/2024. En op deze manier kan je dus eigenlijk ook weer een selectie maken van laat alles tussen deze twee datums zien. Om vervolgens deze selectie toe te passen, dien je op het invulveld te klikken en vervolgens op enter te klikken. En dan zie je dat hij nu alles groen maakt, waarbij hierboven staat datum 60 van de 876. Dus dan weet je dus ook dat de selectie goed is toegepast. En om het te bevestigen, klik je op het
vinkje. En zo zie je dat er nu een overzicht is gemaakt tussen 1 januari en 1 maart 2024. Voor de volgende wildcard gaan we even de selectie hierboven weer weghalen. En dan gaan we naar een ander overzicht, het artikeloverzicht. En dan pakken we de tabel weer erbij, de omzet, marge, een aantal per artikel in dit geval. En dan gaan we nu leren op welke manier we kunnen zoeken op basis van een meting. En een meting is eigenlijk wat je hier bijvoorbeeld ziet, de omzet of de marge of het aantal. Want stel, we willen bijvoorbeeld alle artikelen weten die een omzet hebben groter dan 1000 euro. Dan kunnen we natuurlijk wel zelf gaan scrollen. Maar we kunnen hier ook gewoon zeggen, is omzet groter dan 1000. Enter. En dan maakt hij nu een selectie waarbij alle artikelen worden weergegeven die een omzet hebben groter dan 1000 euro. En dan ga ik nu de selectie weer weghalen. En dan gaan we terug naar het transactieoverzicht. Want dan zal ik nu de laatste wildcard laten zien. En eigenlijk is het meer een combinatie van wildcards die je al eerder hebt gezien. Met daarbij nog een extra trucje. Hiervoor beginnen we bij bijvoorbeeld de datum. En dan doen we is datum is today. Haakje open, haakje sluiten. En wat je hier eigenlijk mee zegt is laat alles zien waarbij de datum vandaag is. En today met haakje open, haakje sluiten is eigenlijk een formule. En datum is de dimensie. Dus die begin je altijd met een is, de meting. En vervolgens zeg je de datum is gelijk aan vandaag. Dit is-teken kan je bijvoorbeeld ook kleiner dan van maken. Dus dan zegt hij van, hey, laat alles zien wat kleiner dan vandaag is. Of je kan er groter dan van maken. Nu laat hij natuurlijk niks zien, omdat wij in deze omgeving geen transacties hebben staan die nieuwer zijn dan vandaag. Alleen als je bijvoorbeeld doet is vandaag, dan laat hij eigenlijk gewoon alles zien wat vandaag is gebeurd. En dat is natuurlijk wel handig, want op deze manier kan je eigenlijk gelijk alles opvragen wat vandaag dus is gebeurd. Dus in dit geval welke de transactiedatum vandaag is. Dus als je er ook op klikt, dan zie je ook gelijk dat er iets erbij hoort. Vervolgens heb je natuurlijk nu met verschillende manieren selecties gemaakt. Maar de huidige manier moet je het elke keer opnieuw invullen, omdat het niet echt wordt opgeslagen. Dus stel ik zou nu de dashboard uitzetten, dan verdwijnt het gewoon. En daarvoor heb je de bookmarks, de bladwijzers. Als je hierop klikt, dan opent die een schermpje. En dan zie je hier rechts bovenin staat nieuwe bladwijzer maken. Klik je daarop. En dan kunnen we bijvoorbeeld een titel invoeren, datum vandaag, een beschrijving eventueel. En dan heb je hier een aantal opties. Je hebt locatie van werkblad opslaan. En zodra je dit aanzet, dan word je gelijk naar de locatie gebracht waar de bladwijzer op is aangezet. Dus in dit geval, zodra we op de bladwijzer klikken, dan worden we doorverwezen naar het transactieoverzicht waar we dus net in zaten. Layout opslaan staat voor het opslaan van de sorteringen en eventueel andere visuele aanpassingen. Dus dit gaat niet over de selectie, maar dit gaat meer over de sortering van bijvoorbeeld groot naar klein, et cetera, et cetera. Als je deze aanvinkt, dan worden die ook opgeslagen. Variabele status in bladwijzer opslaan wil zeggen dat zodra er een variabel is ingevuld, waaronder bijvoorbeeld de today functie die we net hebben gebruikt, dan wordt deze opgeslagen met de huidige waarde. Dus dat zal dus de datum van vandaag zijn. Maar dat betekent ook dat als je dan de bladwijzer een maand later opent, dat hij dan nog steeds de datum van vandaag gebruikt en niet de datum van vandaag 1 maand later. Dus deze houden we gewoon uit en kiezen we alleen de bovenste, want die bovenste is wel handig. Want dan word je direct doorverwezen naar het correcte blad waar de bladwijzer op van toepassing is. Dan klik ik op maken.
En dan klikken we op het groene vinkje. Nu is de bladwijzer opgeslagen en dan gaan we hem testen. Dus dan klik ik de selectie uit. Ga ik naar bladwijzer. Klik ik op datum vandaag. En kijk eens aan, hij wordt direct gefilterd. Dus zo kan je zien dat door zo'n bladwijzer met Today, dat je eigenlijk een dynamische bladwijzer hebt. Die je dus gewoon heel gemakkelijk kunt opvragen om elke dag bijvoorbeeld wat informatie te krijgen die voor die dag relevant is. Die bladwijzer die werkt natuurlijk ook op andere selecties. Dus stel je maakt een andere selectie in een van de andere werkbladen. Dan kan je die op diezelfde manier opslaan. En dan kan je die dus ook op dezelfde manier opvragen. Dus zo is de bladwijzer een hele handige om te voorkomen dat je elke keer opnieuw de selectie hoeft te doen. Aangezien we nu de smartsheets hebben behandeld en de selectiemethodes, de wildcards en als laatste de bookmarks, zijn we nu aan het einde gekomen van de webinar. En dan zou ik jullie graag willen uitnodigen om onze website te bezoeken, www.dataspark.nl, voor als je vragen hebt of als je graag in contact wil komen met ons.